en welkom bij deze Boppenslag Extra. Het Boppenslag Café is mijn simmerstop. Maar de komende weken willen mooi verskaat onze sportprogramma's op de Toonzite Joens. Zake Joensje naar een documentaire over de topzielers Marit Bouwmeester en Pieter-Jan Posma. Beiden gaan kwalificeren voor de Olympische Spelen. Je krijgt een mooi beeld van het libben van deze Friese Olympiërs op Hardenwij naar Londen. Wat zijn dat? Spionnen. Oppassen hoor. Hij lijkt wel heel erg sneaky. Maar goed, geheim zit niet zozeer in de boot. Ja. Jij bent het geheim, toch? Ik ben het geheim. Maar gebeurt het wel? Kijk je echt technische... Ja, er wordt wel gesneakt hoor. Ja. Je kan het zelf bedenken, maar als je het kan afkijken of kopiëren, ja prima. Dus het geldt eigenlijk beter goed gejat dan slecht bedacht. Ja, zeker. Pieter-Jan Posma staat bekend als een fantastisch goede zeiler, maar ook als een stronteigenwijs figuur. Op het moment dat PJ, zoals hij wordt genoemd, breekt met zijn coach, stopt het Watersportverbond direct met de financiële ondersteuning en valt hij buiten de Deltaloid kernploeg. Maar ook op eigen kracht presteert hij goed. Zoals bijvoorbeeld op het Olympische testevent in het Zuid-Engelse Weymouth, waar hij een jaar voor de Spelen derde wordt. Voor mij was het een dooplopende weg. Het was een beetje een autoritaire coach. En toen heb ik gezegd, ja, dat werkte niet. En de bond die geloofde wel in de methode. Dus toen zijn we uit elkaar gegaan. Dat was toen wel heftig. Ik bedoel, je kiest dan wel voor niet meer de ondersteuning. De coach waar PJ wel goed mee kan samenwerken is Stefan de Vries. Hij laat PJ in zijn waarde en helpt hem op een niet al te nadrukkelijke manier om beter te worden. Pieter-Jan is een visionair. Die heeft gewoon een beeld van hoe het in het perfect plaatje voor hem uit moet zien. En daar wil hij zo dicht mogelijk bij in de buurt komen en daar is niks mis mee. Nou, dat was wat. Brons, podium. Podium is goed. Podium was het doel. Een medaille hier halen was het doel. En dat doe je op Olympisch water een jaar voor de Spelen. Dus ik kan heel tevreden naar huis. Ja. Nou sta jij in andere kleding dan de meeste zeilers die we hier zijn tegengekomen. Je bent dus geen lid van de kernploeg. Hoe anders maakt dat dit evenement voor jou? Ideaal gezien is de situatie die het nu is het nog niet. Ik zou graag bij de ploeg zitten. Dat spreek ik ook regelmatig uit, maar dat is nog niet het geval. Ik hoop wel dat het op korte termijn eigenlijk zo is. Er was een aanbod een tijdje geleden om lid te worden, heel graag. En dan zou er achteraf, na de Olympische Spelen, als je dus een medaille zou halen of top 3 zou komen, dat er een deel zou vergoed worden. Dan zou het €50.000 zijn. Ja, en dat voelt eigenlijk heel raar aanbod voor mij. Maar Er moet een beter bod komen van het Watersportverbond. gewoon reëel. Beter dus? Ja, beter. Ja. En toen ik van het zomer bij bijna alle evenementen top 3 voer, zei de bond, nou, volgens mij is het tijd om weer samen dingen te doen. En ze hebben ook gezegd, ja, ga gewoon door met jouw proces. En dan onder de kap van Watersportverbond. Ja. Ze konden niet meer om je heen. Ze konden in dat verhaal niet meer om me heen. Nee. Vorige keer hebben we die andere trouwens, dat bruine schuurtje. Ja, met zijn terugkeer in de kernploeg vormt hij echt weer onderdeel van het Nederlandse team. En dat is eigenlijk wat je wil. Zonder de continuïteit van financiën en middelen kom je ook niet op de Olympische Spelen tot een goed resultaat. Over de voorwaarden waaronder PJ weer terugkeert in de kernploeg is zwaar onderhandeld. Het idee om alleen achteraf een medaille gedeeltelijk te vergoeden valt bij de zeiler niet in goede aarde.
Ja, daar kan ik heel kort over zijn. Dat is inderdaad veranderd. En we werken nu gewoon dat het niet in ieder geval was op bonussen was dat gebouwd. Daar ging ik niet akkoord mee. Ik geloof niet zozeer in een bonusstructuurachtig iets. Daardoor hou je extra druk op iets waar je tijdens prestatie wil je los zijn. Wil je volledig geconcentreerd zijn. Wil je volledig opgaan in wat je doet. En daar wil je niet een bepaalde constructie voelen. Maar als je kijkt naar verdiensten, hoe moeten we dat inschatten? Heb je een modaal inkomen of zit je op het minimum? Of hoe? Eind van, als ik met te spelen, dan zal mijn spaarrekening 0 zijn. En je bouwt daarin niks op. Klaar. Behalve dat je jezelf enorm goed leert kennen. En dat je weet hoe je in een moeilijke situatie om moet gaan. Je weet jezelf te motiveren. Dus dat is meer de beloning, de schat. Val je jezelf mee of tegen? Nou, dat is weer iets anders. Jezelf accepteren zoals je bent. Ik denk dat het zal nog wel 50 jaar duren voordat ik steeds meer mezelf accepteer. Maar dat is een ongoing process. A 2-year-old Texas man has been killed by a great white shark in Australia. Police say George Thomas Wainwright was attacked while scuba diving yesterday. Cruising the coast, at times just 60 metres from shore, as a fisheries boat and the Shark Patrol chopper tried to guide it out to sea. PJ, heb jij die nieuwsberichten een beetje gevolgd van die haaienaanvallen hier in de buurt? Haaienaanvallen? Ja. Nee. Maar op zich, volgens mij varen we op het water meestal en niet in het water. Dus ik ben daar persoonlijk niet zoveel... ik heb er nog niet bij stilgestaan eigenlijk. Nee. Maar nu dus wel, nu ik ernaar gevraagd heb. Nu wel. Oeh. Please stay out of the water. What a great shot that is of PJ Posma, the Dutch sailor. A reputation for being fast when it blows hard. The man from the Netherlands. Net als Thierry Smieter haalt PJ op zijn WK zilver. Het scheelt een haar of hij wint goud. En voor even is PJ dan ook ontroostbaar. Maar uiteindelijk moet ook hij toegeven dat de tweede plaats op een WK uitstekend is. Al was het maar om het prachtige uitzicht dat hij vanaf het podium in Perth heeft op het Olympische podium in Weymouth. Ja, ik wou hier wereldkampioen worden, dus het is teleurstelling even. Maar tegelijkertijd ben ik ook dankbaar dat ik hier ben. Uiteindelijk gaat het over het resultaat in de sport, voor een deel. Uiteindelijk gaat het over het resultaat in de sport. Nee, het gaat ook over de inhoud. Het gaat ook over het maken van het schilderij, het maken van het opgaan in de sport.
Het leven gaat niet over het resultaat. Het gaat vaak veel meer over de inhoud. Voor mij. Want de weg is net zo belangrijk. Ah, veel belangrijker. Ja, veel belangrijker. Een medaille is een bijproduct. Een medaille is een resultaat. En ik wil graag een medaille op de Olympische Spelen. En dat doe ik door te focussen op de inhoud. Op wat ik nu doe. In de Olympische laserklasse had Nederland jarenlang helemaal niets te zoeken. Maar 7 jaar geleden startte het plan 2012. Met als doel talenten op te leiden tot Olympische kanshebbers. De nu 23-jarige Marit Bouwmeester was zo'n talent. Inmiddels is ze dé grote favoriet voor Londen 2012. De Olympische gedachte is andersom, hè? Dat je wel gewoon meedoet om mee te doen. Oh ja. Meedoen is belangrijker dan winnen. Meedoen is belangrijker dan winnen. Ja, nee, goud winnen is belangrijker, denk ik. Ja, nee, ik ben niet zo van de Olympische gedachte. Nee. Marit wint zoveel dat ze soms wat giechelig wordt van het Wilhelmus. Ook bij het test-event in het Zuid-Engelse Weymouth, de plek waar later dit jaar het Olympische zeilen plaatsvindt, is Marits overmacht zo onwaarschijnlijk groot dat ze al ruim voor de laatste race, de medal race, het goud al binnen heeft. Ja, ik denk dat ik iedereen goed heb wakker geschud en dat iedereen keihard gaat trainen. Maar ik ben hetzelfde van plan en er is nog echt een hele hoop te verbeteren. Dus wat dat betreft hoop ik dat ik elke keer een paar stappen voor ben. Ja, nu sta je een jaar voor de Spelen op dit niveau. Ja. Is dat waar je dacht dat je zou zijn of ben je verder dan je dacht? Nee, dit is wel echt waar we wouden zijn. Het duurde eigenlijk allemaal langer dan we dachten. Ik wou heel graag goud winnen, of ik wil goud winnen en domineren. En dat domineren duurt eigenlijk langer dan we dachten. Maar ja, ik ben op dit moment echt blij waar we staan en hoe we gaan in het verbeterproces, zeg maar. Ladies and gentlemen, the women's laser radial medalists. Ik ga alleen zeilen om alles, elke kleine tijd te trainen en alleen beter te worden. En dan wil ik gewoon iedereen verslaan. En zodra dat klaar is, dan wil ik ook gewoon van het water af en iets anders gaan doen. En de enige kick die het geeft is dat alles bij elkaar valt in een wedstrijd. En dat je gewoon als eerste over de finishlijn komt. En dan, ja, dan heb je even een blij gevoel van 2 seconden. En dan staat de volgende wedstrijd voor de deur. Hoe zit het met jou? Hou jij wel van zeilen? Ja, jij heeft ze gezegd dat ze er echt niet van houdt. Ja, ik geloof je dat niet? Oh ja, nee, ja, ze zal het niet voor niks zeggen. Maar aan de andere kant, als je zeilen niet leuk zou vinden, dan zou je dat nooit zo lang doen, denk ik. Ik vind het wel leuk. Ik vind het leuk om te doen. En natuurlijk, als je hier, we zitten hier nu 6 weken, er zit ook wel eens een dag tussen. Ja, die zeilboot, dat stinkpak en die harde wind. Maar goed, over het algemeen vind ik het leuk om het water op te gaan, ja. De 27-jarige Roelof Bouwmeester zit met zijn nationale concurrent Rutger van Schaardenburg in één ploeg. Daar proberen ze elkaar eerst beter te maken, om daarna elkaar te verslaan in de strijd om dat ene Olympische startbewijs. Waar zijn zus school opofferde voor een zeilcarrière, maakte Roelof eerst keurig zijn hbo-studie bedrijfseconomie af. Het is niet zo dat ik daarvoor niet serieus met mijn sport bezig was. Ik was heel serieus bezig. Alleen de invulling eromheen was automatisch, daar hoef ik niet over na te denken. Dus had ik ook geen zorgen van. Dus het was ook wel zo dat zeilen het allerbelangrijkste was voor mij. En dat school, dat rommelde er wat omheen. Maar opeens viel dat weg en dat was wel echt... Toen was het echt een confrontatie, zeg maar. Van ja, vriend, je kan niet leven, niks doen. Dus het is of volledig te vergaan, of het is iets anders doen. Maar als je iets doet, dan ga je het goed doen. En toen wist ik eigenlijk zeker, ja, weet je krijgt zo'n kans in het zeilen. En het is gewoon mooi, die uitdaging erin. Ik denk, die vind ik... Ik hoop hem ooit ook nog een keer te vinden op een ander vlak. Maar eerst het zeilen. Oh, jij bent er, man. Wat gaat er gebeuren de komende half uur? De komende half uur wordt het wat warmer. En gaan langzaamaan de bikinitopjes uit op het strand. Wat de fuck doen we hier? We moeten naar binnen. Slechte weer, man. De wind gaat gewoon door het noorden heen. Hup, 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 hup. Gaat naar links.
ik vond het verhaal van die bikini top. Ja, daar was ik al bang voor. Roelofs vader wat langer, is wat iets ouder. Hij heeft eigenlijk heel lang tegen het niveau van top 20 aangehangen. Maar hij heeft naar zijn eigen zeggen de kantjes eraf gelopen. Net niet. En die heeft zich eigenlijk zelf dit voorjaar heel erg hard aangepakt. Door te zeggen, en nu wil ik alles zo doen zoals ik hem eigenlijk heb voorgenomen. Dus sinds hij eigenlijk zichzelf een schop onder zijn kont heeft gegeven, is hij een stuk beter gegaan zeilen. Want het is ook niet zo dat ik een beetje aan het prutsen was daarvoor. Dat is ook niet, dat is het andere uiterste. Maar het is wel een verschil tussen echt willen winnen of leuk vinden waar je mee bezig bent. En dan gaat het wel prima zo. Dan word ik wel langzaam een beetje beter en dan word ik wel... En dat is wel een groot verschil, denk ik. Maar ik geloof er ook zeker in dat het ook begint met een stukje instelling. En die eerste stap heb ik gemaakt aan het begin van het jaar. Door echt alles een schepje erbovenop te doen. En de stap die ik nu zou kunnen maken is nog wat perfectionistischer worden daarin, denk ik. Nou, ik denk dat buiten de sport ben ik best wel een softie. Iemand die wel onzeker is, denk ik. Maar daar zorg ik wel voor dat ik elke ochtend op ga staan om echt keihard te trainen. En zo hard te trainen dat ik gewoon ergens de beste in word. Ik vind het ook wel lekker om gewoon... ik word heel erg gewoon rustig als dingen niet gepland zijn. En als heel veel vrij, daar hou ik ook totaal niet van. Dus ik hou er wel van dat er echt duidelijke routine is, duidelijke planning en een duidelijk beeld richting de Spelen. Je houdt niet van vrij zijn en je houdt niet van zeilen. Ja, nou, ik hou wel van... ja, god, nou breng je het wel in. Nee, ja, ik hou gewoon van heel hard werken, heel hard aan het doel werken, elk detail trainen. En als dat detail dan, als je dan meteen resultaat ziet op het water, daar hou ik heel veel voldoening uit. Dus ja, waar hou ik van? Ik denk, als ik dan ergens van hou, is het van het beter worden, van het hele proces om beter te worden. En ik hou van keihard werken. Ik vind trainen wel onwijs leuk. Ik zie het echt nooit als een opoffering of iets. Ik vind vooral fitness heel leuk. Zeilen vind ik vooral leuk omdat ik daarmee kan winnen. Maar fitness vind ik het leukst, dus dat helpt er wel goed bij. Oh ja, daar moet ik ook nog om denken, dat ik niet ga vloeken als een malas. Het gaat niet altijd om de leuk. Het gaat om de balans tussen inspanning en ontspanning. En tussen scherp zijn en even relaxed zijn. Maar je hoeft echt geen golfbal te slaan als je niet even de koppen bij hebt. Want dan gaan ze echt van links naar rechts. Godver. Kutbomen. Ik wist wel dat ik heel veel dingen goed kon. En dat baseer ik vooral op wedstrijden die ik gezeild heb. Soms deed ik het eerste stuk briljant. Dat je echt, zo, dat vaart echt. En dan het tweede stuk leek nergens op. Of andersom. Maar ik had wel alle aspecten die ik denk die belangrijk zijn voor zeilen, een keer goed gedaan. Dus ja, als je dan heel logisch, simpel met de boerenverstand nadenkt, ja, zeg je, joh, als je al die dingen nou een keer tegelijk goed doet, wat natuurlijk de hele uitdaging is überhaupt van sport, dan ben je al een heel eind. En ik denk dat wij, Rutger en ik, echt het geluk hebben gehad dat we Jaap hebben die dat ook gelooft. Ze willen allebei natuurlijk heel graag naar de Spelen. Ja. Kan er maar eentje gaan. Ja. Hoe bevalt dat traject tot nu toe? Verrassend goed. We hebben dit natuurlijk, we zijn dit 3 jaar geleden begonnen. Toen was niemand bij de eerste 20 van de wereld. Niemand had iets ook maar in de melk te brokkelen. En toen hebben we gezegd, nou, als we nou beter willen worden, moeten we misschien samen elkaar helpen. Ze hebben best een gezonde kijk op competitie. En ze zeggen van ja, goed, ik zorg gewoon dat ik op mijn hoogste niveau kom. En dat moet genoeg zijn om de ander te verslaan. En daarin kunnen ze elkaar heel erg helpen. Dus voor een coach is dat ideaal. Idealer dan dat ik 2 vechtenden heb die elkaar alleen maar zien als tegenstander. Want dan gaan we hier ook niet top van de wereld halen. Top van de wereld wordt het niet echt voor Roelof op het WK. Hij eindigt als 31ste. Voor hem zijn de Olympische Spelen daarmee nog niet dichterbij gekomen. Bij zijn zus Marit kan het niet op. Op het WK in Perth
Waar de omstandigheden helemaal niet in haar voordeel zijn, eindigt ze als eerste. Het begint eentonig te worden. Van de 7 wedstrijden die ze vorig jaar voer, won ze de laatste 4 keer goud. Jullie zijn volgens mij al heel erg bezig met dominantie, hè? Dat is zeg maar het kernwoord in jullie campagne. Ja. Waarom is dat eigenlijk? Ja, ik heb wel het gevoel dat 1 keer winnen, één keer winnen geeft niet genoeg voldoening. Dat is meer misschien een gelukstreffer of niet. En ja, in het zuiden kan je gewoon heel makkelijk domineren. En dat geeft gewoon een veel beter gevoel om gewoon constant echt duidelijk de beste te zijn. En dat is ook echt wat ik wil. Je zegt zeilen is makkelijk om niet te domineren. Hoorde ik dat goed of zei je dat? Ja, zeilen is wel... ik denk als je naar andere sporten kijkt, misschien meer fysiek. Het is best wel makkelijk te domineren. Als je het kan, dan kan je het, zeg maar. Het is gewoon een soort van trucje wat je elke keer gewoon moet herhalen. Stelt niet veel voor. Nou, moet ik oppassen wat ik zeg natuurlijk. Maar nee, het stelt in dat opzicht niet heel veel voor. Wat heb je zelf voor idee van wat zou er nog mis kunnen gaan tussen nu en de Olympische Spelen? Waar zie je nog gevaar? Nou, waar ik het meestal bang voor ben, is dat Mark zijn rug het niet houdt. Dat hij niet op het water erbij kan zijn. Hoor je niet vaak dat de fitheid van de coach eigenlijk misschien wel de bepalende factor kan zijn tussen succes of geen succes? Ja. Maar zo belangrijk is hij dus. Ja, wat dat betreft is onze samenwerking wel echt heel erg goed. En zijn we ook echt een heel erg sterk team. Maar ja, als dat wegvalt, moet je natuurlijk met iemand anders opbouwen. En dat heeft gewoon tijd nodig, denk ik. En ik weet ook niet of ik het met iemand anders zou kunnen. Maar hij doet goed zijn best. Hij doet elke ochtend en avond zijn oefeningen. Dus, dan let je scherp op natuurlijk. Ja, ik ga echt oppassen. Ja, nee, maar ik bedoel, voor hem is het ook net zo'n groot doel. Maar ja, je weet natuurlijk nooit wat er kan gebeuren. Maar dat is wel... dat is iets wat ik niet in de hand heb of zo. Dus dat is wel het spannendste wat mis kan gaan, denk ik. Ja. Voor iemand die dominant wil zijn, is het zaak om alles met overmacht te winnen. Ook als dat niet het primaire doel is. Maar in Miami lukt dat eindelijk eens een keertje niet. De Chinese Xu wint en Marit wordt er, om het in haar eigen woorden te omschrijven, de eerste verliezer. Marit, gefeliciteerd met zilver hier. Ja, nou, eigenlijk we kwamen hier om te trainen. Dus wat dat betreft we hebben echt heel veel lessen al gehad. Op alle gebieden. Dus misschien is het maar goed dat het zo gebeurt. Want jij wilde hier toch nog goud halen, of niet? Ja, ik bedoel, je wilt toch altijd winnen. Ook al kwamen we hier eigenlijk helemaal niet om mee te doen met winnen. Maar we hadden echt onze eigen doelen gezet voor deze evenement. Nou, dat ging eigenlijk best wel goed. En ja, toen gisteren probeerde ik de matchracen. Dat ging niet helemaal goed. En nu ja, ging het ook niet helemaal super. Dus het is wel duidelijk waar we aan moeten werken dan. Ja, er komt natuurlijk gewoon een punt dat je zegt van ja, dit is mijn niveau en hier moet ik het mee doen. Maar nu is het gewoon de zaak om mijn niveau zo hoog mogelijk te krijgen dat gewoon 70% al goed genoeg is om te winnen. En dat is waar we nu mee bezig zijn. Evie en Paige, wel 2 van mijn grootste concurrenten, dus ja, die blijven altijd maar doorgaan. Dus die zijn eigenlijk nooit verslagen. Hè? Maar ja, het is aan mij om te bewijzen dat ze voor de tweede plek aan het strijden zijn. Dat is voor hun ook mooi, toch? Tweede plek. Ja, is toch leuk? Ja, ik denk dat het wel goed bij ze past. Ja, mooi genoeg. Ja, precies.